Terwijl we op zoek zijn naar een camperplek tussen de bergen, vinden we iets veel mooiers. Oh no. Hier kunnen we niet langs. Dit moet nog gefixt worden, denk ik. Nog 9 kilometer naar de hut, dat is wel heel ver. Oké, we gaan een nieuw plan smeden. De weg is afgesloten, maar wat een goudmijntje. Yes, 1 liter. Is het gelukt? Deze plek vraagt om een mooie bergwandeling. Koetjes zijn weer op het terrein. Nou, we laten de bus daarachter. Yep. En dan gaan we... Nou. Ja, voor nou. Dan gaan we kijken hoe ver we deze berg kunnen beklimmen. Of we het sneeuw kunnen bereiken. Ja. Klaar voor? Klaar voor. Ik ben nu al buiten adem van dit hier. Inkomen, hè? Maar komt goed. Het is een beste klim en we blijven erg onder de indruk van elke berg en ieder nieuw uitzicht. We vinden sneeuw. Sneeuw! En blij als kinderen houden we een sneeuwballengevecht. Let's fight! Ik wil gewoon eigenlijk zeggen, we zijn nu lekker aan het hiken. En we zijn hier on top of the world. Lunchen? We lunchen nog op de berg en beginnen dan rustig de afdaling. We slapen diep die nacht en het bed ligt extra lekker. Nog half in dromenland worden we vervolgens wakker met het geluid van koebellen. Oh, dat het stierbloed? Je ziet hem wel met hoorns. Een jonge stier, denk ik. Ik cruise letterlijk dit prachtige gebied weer uit. Oh no, ik ruik hier hoor.
volgende hike is wel heel geweldig. 11 kilometer wandelen we tussen rotsen, stroompjes en prachtige landschappen. Alleen wij en de natuur. Maar nu eerst Njam. Vegan Nutella-achtige shit. Wat eigenlijk stroperig is, maar dan met chocola. Poepie de poepie. We rijden door smalle bergweggetjes verder. De berg op en zigzaggend de berg weer af. Ondertussen wordt het donker en zijn we toch wel blij met die dure schijnwerpers op de bus. Zigzaggen de berg af. Zo. Wij rijden in het donker in Noorwegen. En we hebben net de hele dag een beetje gehiked. En we gaan een pizza halen. Want het is al bijna 8 uur. En als het goed is, komen we zo in een dorp aan. Daar. Oh, dat zag je net niet. Maar bijna wel. En daar valt een pizza te halen. Oh, ik zie een dorp en een groot meer. Ja, jullie hebben dat nog niet gezien. Dit zijn onze grote koplampen trouwens. Die zijn ook fantastisch. Waar we per ongeluk veel te veel geld voor betaald hebben. Maar dat is een verhaal voor een andere keer. Niks aan. Nothing yet. Nog goed aan het rijden, Nini? Ja, zeker is. Mooi. Gefocust. Goed zo. Oh, het is nog een dichter weggetje. What the fuck. Je moet toch niks tegenkomen hier. Nee. Dat moet je niet, nee. Ik ben blij dat we... Hier moeten ook geen dikke campers langs. Geen dikke camper. Wij zijn geen dikke camper, nee. Moet je zien, een stadje met een mooi meer. Met een meer erbij. Zo, mooi. Nou, mochten we levend beneden komen, dan gaan we pizza halen. Over en sluiten. De volgende dag zoek ik spontaan naar een sauna. En vlakbij vinden we wel een hele bijzondere. Ik zet het vuurtje vast aan. Nee, aan douche gaat hij. Ik
ben even aan het preppen. Want we moeten zelf de kachel aan doen. En we hebben gisteren vet lang gehiked en we zijn stinky. Dus daarom hebben we wel even een saunavriend. Echt wel. En er was geen aanmaakspul, dus dan moet ik het zelf even maken. Self-service. Ik bewonder hoe de sauna is opgebouwd. Goede inspiratie voor een droomplek. Zo, dat frist op. Oh, lekker man. De periode die volgt bevat nogal wat storm en regen. Ik baal regelmatig van ons stroomsysteem, waardoor we noodgedwongen naar een camping moeten om op te laden. Zo heb ik het me niet voorgesteld. We hebben echt behoefte aan wat ruimte en comfort. Daarom besluiten we naar een Airbnb te rijden. De typische Stuga is lekker basic en precies wat we even nodig hebben. Het is een regenachtige roadtrip naar Sirdal. Hier hebben we afgesproken met Odd, oprichter van een husky farm. Wat een prachtige locatie. Er staan meerdere huisjes. Die zijn gebouwd van grondstoffen uit de omgeving zelf. Al het hout is dus zelf gekapt. Daar zijn de hondjes. Hey. Odd vraagt wat ons project inhoudt en stemt na een gesprek in met een interview. Ik ben benieuwd naar zijn visie over de basis. I think the basics for every people is to be happy, and happy I mean happy with yourself and happy together with other people. And I think some people have understood that to be happy you don't need to own or buy or have everything. So I think for me it's a good life that I've been to follow and realize a dream I had as a young man many years ago. It's difficult to know exactly when things start, but I believe really when you are a kid, something start without that you are aware of it. And as an older man, I am convinced that what I have done most in my life started when I visit a grandmother together with my parents that lives far away up in the mountain. Had a huge influence about the choices I took later in my life. The impression I got as a kid, the experience I had visiting grandmother that lived really a different life up in the mountain, 20 kilometers to the nearest neighbor, no road, totally isolated in fantastic nature. And that place disappeared in 1967 when the whole area was overflooded by a water power company. It was something magic being up there
far away from the normal thing you had in the daily life, the atmosphere, the contact with not only the grandmother, but surroundings, the quietness, the magic atmosphere you can sometimes have being in the middle of the nature. I don't think you can create it by your own, but I think you can learn it. And today we have lost much of it. So what we are doing with our guests is to teach them to stop up in their life and be see the magic moment and the beautiful thing you find out in the nature, and to be aware of it. You cannot catch the magic moment by your iPhone. You have to be in it, and you have to learn how you do it. I think we are very aware of the history and the culture in everything we do. Because I really mean that the history and the culture, the story you are telling the guest, is the most real product we give our guest. Everybody can do dog sledding or canoe and climbing and riding and so on, but no one can steal my history. So if you combine all those things in the right way, it feels real and honest to our guest. We talk to them, we meet them, and I also think it's easy and feel right for us to also give part of our story to the guest. And in many ways, I feel that I give to all our guests the same thing as my parents and grandparents gave to me in my life. To feel that you give something to the guest that they really appreciate. And history binds all people together in some way, undepending background and nationality. So I think it's easy for people to meet through the history. I'm really happy to meet a lot of different people in my daily work. People with different background, nationality, religion and so on, and that gives me energy, but sometimes it also empties me, because you give all the time something interesting. So it also means that I have an extremely need to be totally alone. That means I go up far away to a cabin I have, not only for one day. I need 3 days, because I need a little bit time to calm down. I'm too much stress in my head the first night. The second day is much better, and the third day is fantastic. Then I don't want to go back home again. But I fill up I'm loading the battery, but always alone. I need quietness around me. The basic for me is to have the possibility to live out your dream, to have a place where it's possible to do what you really appreciate and interest, and develop the interest. And I think many people today are dreaming a lot, but not many have courage enough to realize their dreams. They go on the whole life with the dream.
Norway have a history. Tell me that Norway was one of the poorest country in Europe, and more than 30% of the total population immigrate to USA with only a dream in the pocket. And if you don't succeed, that could be have a dramatic consequence. But that consequence doesn't exist to anyone today. Courage today is more about, are you willing enough to realize your dream? Because you will not starve if you don't succeed today as they did 100 years back in time. The one that stops your dream today is the power of the expectation other people give you if you don't succeed. We are all living a life that we are so damn afraid if I'm not succeed. Taking the first step in realizing your dream, you soon find out what is worth something and what is not worth something. You are much more critical in what thing you want to use your time at. What means something, what doesn't mean a single shit. It's not wrong to be critical in how, what kind of thing you invest your time in. Ja. I said no many times because it doesn't interest me at all. I'm not always polite, but I'm honest. Everything is possible today if you are willing enough. Never giving up. Wat opvalt is dat iedereen die we hebben geïnterviewd ons en jou als kijker stimuleert om je dromen te realiseren. Over bergen gesproken. Je droom realiseren kon ik ook wel als een berg zien. Dat is niet zomaar wat om overheen te klimmen. Tegenwoordig gaat dat gelukkig wel beter en geloof ik meer in mezelf. En heb ik het vertrouwen dat als ik iets wil, dat ik het kan. Als alles mogelijk is, wat doen we dan met onze tijd? Wat me persoonlijk aanspreekt, is wanneer Odd vertelt over alleen zijn in de bergen. Ik denk dat ik veel zou kunnen leren van een paar dagen of weken alleen zijn in de natuur. Afkicken van die telefoon en ruimte maken om het leven echt waar te nemen. We verblijven nog een aantal dagen bij de Husky Farm. Onze kachel is inmiddels ook kapot gegaan. Dus dankbaar maken we gebruik van een warme douche. Ik geniet van een goede knuffelsessie met de liefste husky puppies ooit. Ze worden met liefde opgevoed en getraind. Nienke overweegt nog even of ze niet bij de Huskies zal blijven wonen. Maar dan is het toch echt tijd om te gaan. Oh, wat een regen. En nu de kachel kapot is, dan is het ook wel moeilijk om die vocht weg te krijgen. Zie ik nou schimmel op de deuren? Tot de volgende keer. Later. Doei doei. Oké, nou, weer bedankt voor het kijken. Yes, bedankt voor het kijken. We hebben toffe hikes gedaan. En hele mooie bergen gezien. En hele lieve husky puppies geknuffeld. Ja, Odd, ontzettend bedankt voor het delen van je verhaal. Yes, heel erg bedankt Odd.
Heel tof dat we dat op video vast mochten leggen. En de volgende keer zijn we gewoon weer in Friesland. Even terug naar de roots, naar ons bekende terrein. Want... Daar zit ik. Dat zijn we zo. Ja, en in Friesland, daar zijn ook mooie verhalen te vinden. Laters. Laters! We gaan nog door. Zo, nou, dat staat er ook weer op. Ja.